Een van de 11 patiënten is Roel Snip van Zuusterveen. Hij werd in oktober ziek nadat hij geitjes kocht hier. In juni kwam de diagnose Q-koorts. Hij had slim ziek geweest. Waar ik nou nog last van heb is eigenlijk nog snel wurg. En ik had toevallig nog last van een nek. Dat had ik al sinds die Q-koorts, de nekklachten. Dus dan kist ik net voluit werken. En verjeetachtig. Qua ding verjeet ik een hele broeder. De GGD stiert voor een rietsel. Het enige verband is dat er dus een aantal mensen in Drachten en omgeving zijn. Maar we zien in Oost-Friesland ook meer patiënten dan we anders in een heel jaar zien. Dus alles bij elkaar is het toch een bijzonder signaal. Is er een besmettingsbron? Nee, niet dat we weten. Je kan in principe in heel Nederland Q-koorts oplopen. We hebben overal regio's waar het voorkomt. Het kan ook in de woonomgeving van de mensen zijn voorgekomen. Dat moeten we nog allemaal uit gaan zoeken. Maar de 11 gevallen van Q-koorts in de buurt, moet je jou dan zorgen? Nou ja, het is natuurlijk niet leuk, maar ja, ik ben zelf maar hobbyist, dus dat trekt het mijzelf niet heel erg. Maar degene die had het natuurlijk wel. Ik eentje 2 keer in het jaar, dus omdat ik in het keuringscircuit mooi doch. We vinden het wel vervelend. We vinden het ook vervelend dat toch ook weer altijd maar weer bij Q-koorts die geit in beeld komt. Maar ik lig er niet wakker van, omdat we al het mogelijke doen. Professionele geitenhouders moeten alle geiten voor 1 augustus in te hebben. De Voedsel- en Warenautoriteit waarschuwt 2 weken lang dat nog maar een 5e kleer is. Negatieve beeldvorming, vindt Borreman. Want bij gelijks foklammen moet er 2 keer in te worden en dat is pas 1 juli al je dienen. En tot die tijd zijn er dus heel veel bedrijven die eigenlijk wel voor 80-90% alle dieren gevaccineerd hebben. Maar die laatste 10-20% niet. En daardoor komen we ook ieder jaar weer negatief in de publiciteit dat de geitenboeren hebben lang niet alles gevaccineerd. Fjouwer van het zien mensen die het besmet raadje worden ziek. Snip wil graag in contact komen met de oren. Die mensen die het dus nou ha, ik denk dat die in soort, dan houden ze in bescherming, denk ik. Ja, ja. Maar van mij persoonlijk zou ik wel graag contact hebben willen. Wat mensen ben dat, misschien ken ik ze, misschien ben klanten van mij of uit mijn werk of ja, wist wel. Dus dat weer van mij persoonlijk wel interessant.